Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Na de mooie overwinning op Telstar maakt het de Louterploeg nou op voor een confrontatie met FC Eindhoven. Dat is een belangrijke wedstrijd, maar er zijn belangrijke dingen in het leven. Het is, als wij dit opnemen, 28 maart. Precies een uur verleden lag de trainer van Cambuur, Henk de Jong, in een ziekenhuis in Nijmegen. Toen lag hij er aanmerkelijke oors bij. Hij zocht even waarom op dat moment. Ja, ik heb vanmorgen wel even toch. Ja, toen lijk ik op dit moment onder een kozen. En die is mijn hele holen hier op zagen. En dan gaan ze dat rodding eruit halen. Dat is precies niet alleen nou. Precies een uur alleen. Ja, toen wie ik nog net wekker. Nee, wie ik de hele dag net wekker. En dan geven we naar de wedstrijd. Ja, ik zei het al, Sint Telstar een mooie overwinning. Dat is wat telt. Er zit zwang in de groep, zo zei de trainer. En dus mag je veronderstellen dat het systeem 4-3-2 of varianten erop gewoon intact gehouden wordt. Ja, dat maken we nooit doen. Want dan stinken de jongens ik. Nou, gaat er daar weer heen en dan gaan we daar weer heen. Dan winnen we. Dan gaan we verloren. En we kennen wel wat nuance ja, dat we het oors delt zetten. Maar we moeten hier nog wel mee terug. Er is zelfs wel iets oors ten opzichte van verleden weken. Want er zijn twee man waarom die er doen net bij winnen. En dat ben net het minst belangrijke. Milan Smit, waarom van een schorsing. Roberts Uldrikes, waarom van interlandverplichtings. Ja, je kunt je toch net voorstellen dat Henk de Jong die spelers net in de basis zetten zal. Ja, dat zou je samen kennen. Ja, Roberts die had ik, maar de nieuwe bondscoach had er al gewoon. Hij wil kwarten spelen, want hij moet vreedvoetbal hier zijn. Had er 20 minuten spelen, de tweede wedstrijd. De eerste wedstrijd. Dus die is fit? Die is topfit en Milan is topfit. Maar de andere jongens ben ik topfit op Anello Nij. En dus we kennen eigenlijk alle kanten uit. En we gaan nog jonge jongens die eraan komen, die echt heel goed beginnen te winnen. Ja, dus we kunnen kiezen. Maar daar heb ik even geduld mee. Maar als het aan een keer 4 is, dan ben ze er wel. Ondertussen nadert de datum van 1 april. En dat betekent dat er ten aanzien van een aantal contracten beslissingen namen worden moeten. Cambuur had dat ondertussen gedaan bij 3 spelers. Sekou Silla, Milan de Koe en Jontli van der Meer krijgen geen contractverlenging. Jontli van der Meer, dat is toch het been van de club. Afkomstig van de Louter Swelsies had hij zijn hele leven hier zo'n beetje bij Cambuur teruggebracht. En nu wordt het contract net verlengd. De verdediger vertelt wat hij daarvan vindt. Ik stond wel open voor een avontuur. En ik zou ook wel graag hier willen blijven. Omdat ja, natuurlijk, ik zit hier zo lang. Ik heb alles zo wat meegemaakt hier. En ik heb nog zoveel dingen willen meemaken. Waaronder een nieuw stadion. Maar ja, de club moet natuurlijk ook een keuze maken. Ze kijken naar het nieuwe seizoen. En ja, dan maak ik deze keuze en dat accepteer ik. En dan sluiten we het gewoon goed af met z'n tweeën. En dan is het de vraag, zocht Jontli van der Meer nog een takkomst voor hemzelf in het betellen voetbal? Nou, daar is hij tamelijk positief voor. Ja, dat absoluut. Het is niet dat ik nu bij Cambuur... Gaat niet naar Harkema's Boys? Nee, dat absoluut niet. Het is niet dat ik nu bij Cambuur weg ben dat ik nu profvoetbal achterlaat. Nee, dat zeker niet. Ik heb natuurlijk ambities nog. Ik ben nog relatief nog jong. Dus het kan alle kanten op gaan. En ja, misschien komt er opeens iets heel moois op mijn pad. Dus ja. En dit is de opstelling van Cambuur. Met Smit en Uldrikes uiteraard in de basis. En verder het systeem 4-3-2 of de varianten daarop. Cambuur houdt er on vast. En dat is ik wel terug naar de overwinning van Vlienenwieken. Eindhoven uit, dat kan wel eens lastig wezen. Eindhoven kan echt nog meedoen in die strijd om plak 8. Fysiek het hier de onval via August Prieske. Dat is een Deen, leidt hem waarom naar Eugenia. Voorzet en dan komt daar de eerste kopbal van de wedstrijd. Afkomstig van Joey Slegers, de gevaarlijke man, links voorin bij Eindhoven. Maar die bal die gaat naast. En zo komt er een wedstrijd te staan waarin Cambuur en Eindhoven elkaar, nou laten we zeggen, tamelijk voorzichtig en liekwicht houden. Ging er de kansen, ging er de mogelijkheden. En staat er gewoon weer duidelijk dat Cambuur eigenlijk de boppelissende partij is. Hier is het Sekou Silla die de bal al uit naar Uldrikes. Dan komt die bal voor de voeten van Verder de Jong. En nou, het wie net een miskot van deze middenvelder van Cambuur, Verder de Jong. Maar het bleef 0-0. 20 minuten onderwijs bij deze wedstrijd. Die het echt nog loskomen mat. Ja, als deze man aan de bal is, Joey Slegers aan de kant van Eindhoven, dan weet je alarmfase in, want hij is vierwaai de sterkste man.
Maar dat werd verdedigd. Dan kan er nog oppikt worden terug Eugenia. Bal voor de voeten, Eugenia. En dan een kopbal. Ja, dat is een hele goeie van Kutju. En dan moet Jannik van Os, de keeper van Cambuur, echt even in actie komen. Het verhaal is nog nadien, want hier komt nog dat schot van Ashraf El Boucha Atoui. Maar ook die kind pakt weer terug de keeper van Cambuur. En dan is dat gevaar voor. En bleef het dus 0-0. Hier is Uldrikes in balbezit. Heel wel Uitwiek naar de rechterkant. Daar zie je nog wel eens wat wisselingen in. Die vindt Milan Smit. Oorname maar rechts. Boetenkansje en poem. Haha, hij zit erin. Jongen. 26 minuten. Prachtige paas van Roberts Uldrikes. Daar komt hij. De oorname van Smit. Boetenkansje rechts. In de draai. Uitheli. En dan is de keeper Jorn Brondeel kansloos. En dan zit Cambuur nou krap ongeveer 27 minuten voor, maar 1-0. En dat weer volkomen terug. Dit is een vermeende overtreding van Daniel van Kaam. Dat voelt al wel een beetje taam. De protesten komen van Remco Balk. En Jair, hij is weer in beeld. Skiert zich op de Gerrits. Ja, ik vind dit wat een flauwe gele kaart. En Gerrits, nou ja, die kan net waarom zijn op zijn beste wedstrijd in de betellen voetbal. Maar hij, deze man, is wel de klas. Want hij kreeg zijn 12e gele kaart. En is dus na een week geschorst voor de wedstrijd zijn ADO Den Haag. Het spul gaat verder. En zal hem in positieve zin ontwikkelen, ook voor Remco Balk. Want hier is het Sekou Silla, maar de voorzet. Die komt bij Uldrikes. Nee, hij net. Verder de Jong, ik net in derde. Het omhalsje van Remco Balk. Ja, zo weet je toch hier gram te hellen. Want in de 42e minuut van de wedstrijd is het de onvaller met 12 gele kaarten. Die het nou scoort en hem in positieve zin gildelit. Het is een prachtig paasje van Milan Smit op de voortrennende Sekou Silla. Die houdt het oorzicht. Uldrikes kent er net lekker bij. Dat geldt ook voor Verder de Jong. Maar dit omhalsje is te machtig voor de keeper van Eindhoven, Brondeel. Dan is het 2-0 bij het skoft. En dan zit je eigenlijk al min of meer in een zetel. Dalhaus hier maar de bal achteruit. Altijd achteruit naar de man die daar achterin zit. Amevoor, de onvierder van Eindhoven. Maar het is Cambuur dat stevig druk zet. En zag er een prachtige beweging bij van Milan Smit. Is hij 2 man kwijt. Leidt hem voor Uldrikes. En daar is het maar goed dat Colin Seedorf even vast zijn keeper zit. Want die zorgt ervoor dat dit geen doelpunt opsmit voor de ploeg uit Eindhoven. Mooie paas van Smit, knap schot van Uldrikes, beetje hudder, beetje gepleester en hij hier erin hangen. Sturla Ottersen, de rechtsback, hij wie aardig in vorm, brengt de bal op een nij bij Milan Smit, die dan weer uitwiekt naar de rechterkant. En dan komt de bal weer waarom bij Ottersen. Dit is een prachtige onval, maar de Noorse verdediger stuit het op keeper Jorn Brondeel. Ja, dat die een wereldgoal was dat hij erin zit hier. Maar hij zit net en dus bleef het 2-0. Ja, wat docht Eindhoven dan? Nou, net zo verschrikkelijk volle. Oké, er komen 4 corners in de tweede helft. Maar over het algemeen smiet dat werkelijk totaal geen gevaar op. Dit is Rotier, een van de invallers aan de kant van Eindhoven. In onvallend opzicht brengt de bal bij Kutju. Kutju maar de voorzet. En dit is symptomatisch voor het spel van Eindhoven. Het is het al, je krijgt net. In Cambuur bleef met alle gemak oorijn. Het stier verdedigend heel goed. En dan is het de vraag, komt er nog wat bij? Kan er nog een doelpunt bij scoort worden? Dit is Narti in de ploeg komen. Leidt hem naar Ottersen. Ottersen bal even onder de voet. Even ziet Arjan weer naar Narti. Draait goed bij zijn tegenstander. Kan hem al lezen naar de linkerkant. Daar is Silla. Die zocht de beweging bij Van Kaam. En ja, die scoort binnenkant peel. En dan is het in de 72e minuut echt alles in de knip. Daniel van Kaam, nou een prima ongeval van Cambuur. Een protte geduld betracht. Echter deze nieuwe man, die jonge man, Narti. Een groot talent aan de kant van Cambuur. Had een contract tekenen. Het paasje van Silla. En het schot is van Daniel van Kaam. En dat betekent 3-0. Nog even een corner mooi pikken. Dit is wat er van gevaar komt van Eindhoven. Symptomatisch. Helemaal niks dus. En Cambuur die kan heel makkelijk oorlibje in deze wedstrijd in Eindhoven. Nog een corner dan. Even zien. Ja, gaat precies hetzelfde pad. Echt geen probleem. Keeper maakt het hem nog wel even druk. Jannik van Os. Maar dat hoeft eigenlijk echt net. En dus is het duidelijk dat Cambuur hier in Eindhoven hele mooie punten pakken zal. Of is er nog wat in het vet? Even zien. Ja, dit is mooi. Dit is Narti, een jongeling. Die brengt die bal bij de voortsprintende Pichel. Dat is echt een jongeling. En die krijgt dan de bal uiteindelijk bij Milan de Koe. Dat is echt zo'n nieuwe jongen. Hij krijgt geen contractverlenging en die zit hem nooit. Wat hier dit een bijzonder doelpunt was als hij erin ging weer. Maar het mocht helaas net zo wezen. Het betellen voetbal besteedt net uit Meerkes. Dit is Henk de Jong. Blied maar de overwinning. Iedereen denkt, ja, Henk is gek, maar die jongens zijn gewoon goed. En ik verliezen trouwens zulke sneuien en soms ik dom, maar ik sneu. En als ze dan mensen weer komen of snijden, dan gaan ze weer. En dat ik steeds zijn. En nu hebben we het wat oordeeld. En ik merk dat de jongens zich lekker te bevielen. En dan maak ik een beetje geluk. Dat had goed uitpakt.
Nou, en iedereen zit erachter en dan gaan we. Remco Balk, ja, ik moet over 2 dingen met je beginnen. Jij mag kiezen. De kaart of de goal? Begin maar met het negatieve, ja. Wat ik daarover kan zeggen, het slaat nergens op. Ik zeg niks en ik krijg meteen geel. Ik denk deze scheids, ja, je hebt de wedstrijd gezien. Het was niet zijn wedstrijd. Hij fluit en ik sta op 11 of 10 gele kaart, ik weet het even niet. Maar Ja, het is 11. elke gele Nu kaart, 12. ja, elke gele kaart ben ik geschorst, dus ik hou hem ook gewoon in. En opeens zegt scheids, ja, ik ben er klaar mee. Dus ik schrik ook van, hè. Maar dit is echt het triest voor woorden, vind ik dat. Dat doelpunt, afslag van rust, ja, dat was wel een belangrijke. Ja, ik denk goede 2-0 en voor ons was het belangrijk. Dus ik denk wel een mooie goal. Is er iets sprake van, dit kon wel eens het kantelpunt wezen naar een mooie eindfase? Ja, maar dat merk ik hele week al. Had ik zien de jongens zijn. Het is een... Ja, jongens, nou maar we zelf belonen wat we een heel hier dienen. Van nou dag 1. Dus van nou juni, ik met Sjors. Elke dag hebben we er vergangen. En het zit er nou in. Het komt er nou, moet er nou uitkomen. En het kan. Nou, en dat hadden jongens het gevoel zelf eens knikken en ze is minder kleer voor wist. Nou, vind ik hartstikke mooi. Maar ik voor de club en voor uw supporters, misschien wat de vinden we weer. Ja, het is leuk. Leuk dat we dat samen vieren kunnen. En dit is de stand. Willem II nog altijd onder leiding wil promoveren. Rode SC en Grains knokken om het tweede plak. Cambuur docht maar om plak 8. Zit nou 10e en onderaan 2 ploegen Den Bosch en Utrecht. Beide hebben 23 uit 32. En 3 punten bij FC Eindhoven. Dat is wat je neemt een stuk boeter in de brei voor Cambuur. De Jouters doggen weer mij in de strijd omdat plakje 8 dat rjocht jou op deelname aan de play-offs. Na je weekend gaat het verhaal weer verder. Dan is er een wedstrijd in het eigen stadion. De tegenstander is dan ADO Den Haag. En dan ben wij er vanzelfs na je weekend weer. Maar een nij Cambuurjournaal. Graag dan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en 4 Dag Vermogensbeheer.